Hier bij de Goese Sas komt het havenkanaal van Goes uit in de Oosterschelde. Sas betekent namelijk sluis. En die steen daar is een restant van de oude sluis die hier heeft gelegen. Maar het is ook een monument voor een hele grote Zeeuwse held, namelijk Frans Narebout. Dag Frank, en dan hebben we het volgens mij ook echt over een hele grote held. Ja, Narebout is in Zeeland toch wel de nummer 2 wat betreft held die er geweest is. Natuurlijk nummer 1 is Michiel de Ruiter. Maar hij mag met zijn verdiensten toch wel in de schaduw van de Ruiter staan als nummer 2. En wat maakt hem nou zo'n grote held? Nou, hij heeft, aan het eind van de 18e eeuw heeft hij een paar keer schepen gered, althans de opvarenden van schepen gered die reddeloos verloren waren. En met zijn bemanning heeft hij het bijna onmogelijk gepresteerd om daar bijna de hele bemanningen van die schepen in veiligheid te brengen. En dat heeft voor of na hem niemand nog gedaan op die schaal. En één redding is heel bekend volgens mij, toch? Ja, klopt. Dat is de redding van bijna 90 opvarenden van het schip de Woestduin. Een VOC-schip en dat zat buiten de kust van Walcheren reddeloos verloren op een bank. En met zware storm is hij daar naartoe gevaren met zijn eigen vissersboot. En heeft hij dus contact kunnen maken met het schip en heeft hij dus dat aantal van mensen kunnen redden en veilig aan de wal in Vlissingen kunnen brengen. Als visser zijnde kende hij natuurlijk alle wateren rond Walcheren. Hij wist gewoon waar de visgronden waren. Maar hij had natuurlijk die kennis ook, kon hij gebruiken om loods te worden. En als het zo uitkwam, dan kon hij zich ook als loods verhuren. En dat was dan ook rond Walcheren. Maar ook tot in het kanaal tussen Engeland en Frankrijk aan toe kende hij ook alle vaarroutes. En daar is op diverse momenten daar goed gebruik van gemaakt. En was hij al een held bij leven? Dat was hij zeker, ja. Want heel kort na die redding van die Woestduin in 1779 zijn er gravures gemaakt, een soort van nieuwsprenten, met zeg maar, de voortgang van de redding van alle opvarenden van dat schip. En dat was een succesnummer tot en met. Er is een toneelstuk gemaakt over zijn redding met zijn manschappen van de mensen van de Woestduin. Want hij heeft natuurlijk alles wat een Zeeuwse held maar moet hebben. Hij is bescheiden, hij is godvruchtig. Ja, hij is gewoon het toonbeeld van hoe een Zeeuw denkt dat een Zeeuw moet zijn. Ja, deze steen is eigenlijk een oud restant van de sluis hier. En Narebout heeft hier zijn laatste dagen versleten op deze plek. Ja, Narebout die komt uit Walcheren naar Goes toe en die gaat een baantje krijgen als bediener van een kustlicht. Hij zou ook bediener worden van de sluis. Hij zou sluismeester worden in de nieuwe sluis van het nieuwe kanaal. Maar die sluis die was gebouwd op los zand en die functioneerde zeker 10 jaar niet. Moest opnieuw worden gemaakt. En Narebout heeft niet meer meegemaakt dat die sluis nog door hem bediend kon worden en dat hij daar nog de havenmeester werd. En in 2005 is deze kolossale steen geplaatst door de stichting Stichtlicht uit Goes. Een fragment van de vroegere sluis die rond 1810 hier aan het Sas van Goes geplaatst is. Met een fragment uit het Zeeuwse volkslied, de tekst die over Narebout gaat. Dat immer hoog in ere houdt, den onverschrokken Narebout.